die hoeft ook niks te doen. Oh ja, dus dat moet twee personen één mens doen. Oh ja. Dit is mijn penis. Helemaal een drankje, daar gaan we zo voor over. Pof, doe mij eens goed. Oh, kijk uit als je mijn ballen niet bereikt. Als je moet zeggen, hou ik mij zo. Dit zijn onze piemels. We hebben piemeltjes gemaakt. Oh, oh. Waar is je piemel? De piemel die staat tegen elkaar. Oh, laat even zien. Ik die met plastic. Oh, ik wil het in de koelkast zetten of in de vriezer. Dan wordt het... Oh, sexy baby. Ja, de vriezer is al vol. Je moet het kijken voor de vast. Cheryl. Ik wil in de vriezer. Ja hoor. Oh, ja, ja. Ik maak de beelden niet. Waar is je piemel? Die ligt op de bank, denk ik. Ja, zo is het. Dun, dun, dun. Waar is... Oh, daar. Maar ze maken weer een Hier is Cheryl's piemeltje. Oh, we moeten alles dicht doen. Zullen ze allemaal bij elkaar leggen, jongen? Hier, we maken een... Nou, we gaan even naar die... Hé, Pop, waar is je piemel? Hij moet erbij. Oh ja, ik staat wel in de vriezer. Oh shit. Oh. Oké. Ik Oké, dus gewoon een attractie. Oké. Debbie is de piemels aan het reorganiseren. Wat gaan we nog meer doen? En dat Ik wil filmpje ook nog niet even op beginnen. vast. Oh, echt wel. Zeker. Wat gaan we doen dan? Bodypainten. Bodypainten. Hè? Gaan we ook nog masseren, ook alleen bodypaint. Nou, doen we eerst gewoon bodypainten. Dat is vet, toch? Cheryl. Ja. Gaan we doen. Daar gaan zo meteen elkaar lichaam. Eeuw. Heel erg geil. Oh, ik zit helemaal onder de taxi. Je ook niet zo knie, meid. Ik kan niet knoeien. Ik kan niet schikken zonder te Ah. knoeien. Nee, toen ik die steven verder ging halen, vroeg die vrouw zo, echt een cadeautje? Want ik ben even Ik uitgegaan. zit er weer in de koelkast, maar is leuk. Oh, zet me daar neer. Oh shit, ik moet net maar alleen een vleesbak. Cheryl. Dit is best wel lekker. Ja? Ja! Ik wil wel daar doen. Oké, nog een fles leeg. Bodypainten? Ja, is goed. Doei. We gaan nu op de bodypainten. Oké. Ik denk